En tot nu toe het feest mooi geweest? Ja, het is prachtig. We hebben al bijna 2 weken achter de rug en alleen maar hoogtepunt op hoogtepunt. En vandaag kon ik zelf voor de 26e keer mee naar optocht en dat liep me geweldig. We hebben geen regen meer, het zonnetje komt eraan, dus volgens mij kan het niet kapot gaan. Dat heb je mooi geregeld, of heb je daar uw adjudanten voor? Ja, daar hebben we adjudanten voor. Die regelen ook nog een klein beetje, maar niet alles hebben we in de hand. En kunt u iets vertellen waar u verder nog geweest bent? Oh, overal zijn we geweest. Zaterdag zijn we bij de boeren geweest, gisteren zijn we samen geweest, vandaag optocht. En naar de Duvels vanavond en morgen afsluiten van de vastelovend. Ik zal u niet verder van uw belangrijkste werk afhouden, feest vieren met de hele club in de optocht. Heel erg bedankt. Gaan we doen, dankjewel. Je kunt nu gaan kijken naar de vastelovensoptocht van de vastelovensvereniging De Oeles in Tegelen. Onder het motto, het moet niet gekker weren. Je gaat nu zien een wagen waar een jeugdgroep opstaat, die noemen zich de Dupkes. En die doen voor de eerste keer mee. En die hebben iets zoals je op de Facebook kunt zien, een Facebook hype. Door kan ze iemand nomineren, dan moet hij zoveel mogelijk drinken. Maar zij beelden dus uit dat ze daar niet aan meedoen. Goeiedag, hé. Wat zit je hier aan doen, hé? Nou, we zien de zuster kwijt. De zuster? Die is de hele week nog niet bij ons geweest. Zuster! Ja, we zien de zuster kwijt. En misschien dat meneer Rutte er meer van weet. Meneer Rutte? Oh, kom even naar meneer Rutte toe. Meneer Rutte, was de zuster, hé? Ik weet het niet. Je weet het ook niet, hè? Maar het zal me eerlijk gezegd een zorg zien. Dat zou ik wel gelieken. En daar komt de wagen van de Steiler Soppers aan. Die hebben een jubileum, namelijk 5x11. En ze hebben ook een 5-tal op de wagen staan. Helaas, voor de laatste keer, wegens gebrek aan jeugd, haaien ze er dus nooit dit jaar mee op. En op de wagen staat prins Freek met zijn adjudanten Dion Quering en Cas Joeste. En de dansmerietjes zien Fleur van Erp en Samantha Hensen. En ik weet zeker dat er nog een heleboel mensen op stijl zien die nog lucifers duurtjes hebben uit de afgelopen jaren, waar elk jaar de prins op kan te staan. Achter deze wagen komt de familie Gubbels aan. En nu neemt mijn collega Martine het even over wat die dus door mij bedoelen, waar ze in verkleed zien. Goeiedag, en dan is wat de gemeente te negeren. Ja, wij laten ons niet meer zwart maken. Daar beginnen we helemaal aan. Morgen waren de mensen zo braaf zijn geweest. Oké. Je zit nu in een groep en de het nog echt tegels. Die doen al voor de 14e keer mee. En dit keer belen ze uit, we wachten op betere tijden. Vandaar dat die allemaal in een theezak rondlopen. En bovenop de kop hebben ze een theemuts. En ze hebben ze allemaal zelf gemaakt. Geweldig. Ja, nog echte tegels zitten. En ik eet niet mee. Ja, ik moet goed trekken in tegels zitten.
Dat is goed, ik heb er alleen. Goed giet, hè? Ja, dank je. En daar komt de Joekskapel Sokkerpeek aan, onder het motto Huur eens het Sokkerpeekt weer. Daar liggen nog meer. Ik snap niet dat je weg zit geweest, dat is kijk het erin. We hebben over de wind, hè, dat we het mee hebben. We snappen er niks van. En daar komen de vaatsen aan. Sander van de Beuken, 12 jaar. En dat uit voor de eerste keer mee. Sproetenkop. Die lust zeker geen sproetjes, hè? Toch wel. En hij komt dus een grote groep aan, want dat is de boerenrood van de hei. En als eerste zit je dus nu die prachtige meetjes. Het is toch knap dat die al die jaren weer zoveel meetjes vingen die dat hier gaan doen. Schitterend. En dat kan niet missen, hè? Daar komt de muziek, de boeren van de hei. En achter de muziek zit je al de mooie opgedofte boerinnen aankomen. Met de parapluutjes. En achter de dames, oftewel de boerinnen, komen dus de hierboeren aan. Hier komt het jeugdboerenbroedspaar aan. Rick Hendricks en Jascha van Zoest. En van Jascha is misschien wel leuk te vertellen dat de overgrootvader van Jascha, dat was Wim van Zoest. En dat was een van de medeoprichters van de Boerenrood. Mag ik even een Peert interviewen? Ja, zeker. Ja. Peert, wie gaat het? Gaat het goed?
Het zit niks voelen, hè? Zit er niks terug. Oh, zee, dat is een zee. Nou zeg, dat is geweldig, hè? Dat is toch peer. Ik heb geen wortel meer. Als had ik een wortel gegeven. Ja. En daar komt het boerenbroedspaar aan. Mark van Hees en Daisy Driessen. En Daisy is de dochter van Henk en Francine Driessen. En die waren in 1994 het boerenbroedspaar. De getuigen zien John en Nicky Jansen Arns. Wat huur ik dan nou? Is dit dom achterhoofd? Ja, de wethouder Wat is dom? die is een beetje dom, maar binnen zal hij ook dom, die wil doorlopen. Dat wil doorlopen, hij is een goed gelegen. Maar Jos regelt het wel. Oh. Met die 22 nevenbaantjes, dit tijd zat. Dit is een paar dat loopt al voor de 33ste keer mee. Dus die hebben nou een jubileum. En die heten de Wippers. Jos, goeiedag. Mag ik eens een hand geven? Wethouder cultuurzaken. Cultuurzaken. Ja. Heeft het dus te maken met die Aldenstein? Ja, zeker. Maar er zit maar 57 per inwoner in, hè. 750.000 euro subsidie van de gemeente. Dat zijn de 100.000 inwoners, 57 per inwoner. Die wil ik even allemaal bedanken, hoor. Dat doen we heel geen van Jos Steven, maar het hing is toch wel de nek goed een beetje. Ja? Ja. En het trio wat genoten zien kreeg, dat zijn de Bliemutsen uit Belveld. En ze beelden op iedere manier uit wat het motto is: het moet niet gekker weren. Zit je allemaal nog een beetje gek het weer of zie je dat gewoon... Ja, die was hartstikke gewijd. Dus ja, natuurlijk. Dat ik niet. Ik tik er niet. Ja, tik het. Wat heeft u stellen dan? In de morgen meer. De panna's. Ja, de pannen. Hè. Maar goed dat we zeggen tegen dat we nog pannen hebben. Hè. Daar komt een wagen aan. Zuursewaal uit Belveld. Die doen voor de tweede keer mee met het motto: wat gek, wie zien ze vliegen. Als je ze in vliegen, heb je dan ook vliegen bij hoor? Ja. Ja? Ja. Dat weet ik net alweer. Ze zien ze vliegen gewoon allemaal. Als vliegtuig, als vliegenmapper. Ze hebben het allemaal bezig. En wat hebben we dan hier dan? Onze Harry. Wat is onze Harry dan? Harry, dat uit het cadeautjes van zorgen. Dat is de cadeautje van zorgen? Ja. Maar. Dat ligt er wel een van Doodsenberg, of niet? Wat bleek? Dat ligt er wel een van Doodsenberg. Daar is er een broer van Joep. Oh, van Joep. Oh, zo. Daar komt de groep de Soezers aan. Die hebben ook een jubileum. 3x11. Die doen al 33 keer mee, proficiat. Ze hebben het 22 jaar gedaan met een grote wagen. Daarna met een kleine wagen. En nu, na 33 jaar, beelden ze uit. Geit het leeg uit, wie kappen ermee. Nou, dat hopen we toch maar niet, dat ze er echt met op haaien. Kijk het paarlampen bij ons. Nee.
En ook kregen we weer een grote groep, namelijk de keiteleers van Stijl. En het stik van de jubilarissen. Dit Joekskapel die bestaat ook al 33 jaar. En wat geweldig is als je dadelijk gaat zien, uit deze Joekskapel is Lucifer, Vors Lucifer uitgekomen. Ik heb een duivel gaan te leiden hier. Wist ik de weg kwijt. Ik ben de weg afgekwijt. En we gewoon even op laten we alles goed kijken. Had hij niet in de duivelstreek moeten zien? Ook dat, maar dan komen we dadelijk over terug. Zeg even goedemiddag samen. Goedemiddag samen. En je ziet er altijd even vrolijk bezig met mensen zeggen dankjewel. Nou, vrolijk is niet het beste woord. Wie nemen afscheid morgen in Stijl in een optocht, de laatste, de allerlaatste keer. Daar zit de toekomst en die gaan het overnemen. Heike, vindt dat nog niet erg? Nou, ik heb in de zak de benen. Oh, dan gaat ze dat terug gedaan. Morgenavond in zaal vriendenkring nemen we afscheid. Beuken. Ik zal zorgen voor een eindboekje. Ja, dat is goed. Na het interview van Martin met een van de aftredende rechters zien we de Duvelswagen aankomen. En op de Duvelswagen daar staan twee vorsten op. Namelijk de jeugdvorst, de jeugdvorst Lucifer. En dat is Rens Vervegaard. En die is ook weer lid van de Zoezers die we net gezien hebben. En vorst Lucifer is Pascal Teunissen. Hij is lid, zoals ik al gezegd heb, van de Joekskapel. En onder het motto, treuten zolang als ze kent, vorst Lucifer, Wurse maar eens. Hier staat dus dit jaar over het Duvelsriek. Wat kan ik nog meer van Pascal Teunissen vertellen? Nou, de naam is heel bekend op Stijl, want zijn vader is Sjaak Teunissen en zijn mam is Mariet. Die daar dus elk jaar de duveltjes schminken. Het is geen van die taken, hè? Ja, wij presenteren het laatste snoefje van Itaka, een subsidie van Doebelaar. Oh, zo. Want ja, kan mevrouw een subsidie erin doen. Andere kant van dubbel erin komen. Kleine demonstratie. Oh, machine kapot. Machine kapot, niks komen. Excuus, normaal van Doebelaar, maar ja, niet goed. Recht subsidie, ja, recht. Ze hebben geen subsidie meer gekregen, dus de machine is kapot. Het is allemaal wel leuk vandaag hier. Dat is de eigen. Ah, dank je.
Hier komt de vastelovensvereniging Cats Gek uit Belveld. Terug van weg geweest, naar jaren weer terug in de vastelovensoptocht in Tegelen. En als je nog goed kijkt, zit er zelfs een varken achter het stuur. Zij beelden de Big Party uit. En zoals je weet, Big is ook het varken. En zo zit je dus een ganse boerderie met biggen, oftewel de Big Party. We zijn een keer in een fiets aan het komen. Dat zaal heel hoog gaat. Maar dat tekst komt er maar eens op. Wie verzint ze het toch? Wie verzint ze het toch? Ja, wie kent het verzinnen? Kom er maar eens op. Ja, ik wil wel proberen, maar het is nog wat te hoog. Ik kan niet wel helpen, zet hem even neer. Het is een eerste instantie, kom er maar eens op, hè, op het idee, en nou kom er maar eens op. Ja, maar je bedoelt eerst hierop, dan op het stuur en dan naar bovenop. Dat kan niet lukken. Ik wil net zeggen, je ziet geen ziekenwagens in de buurt. Doe nu een baas in elk geval. Oké, hartstikke leuk bedankt. Ik heb een van de scoutinggroepen hier, die de berg kwijt zien. Zouden zich ook in de top aan moeten schaven? Oh, Google. Ja, ook de scouting moet modern weer, hè. Mag ik ook wat vragen? Ja. Zit geen van de moderne scouting? Ja, wij niet tegenwoordig. Ja, maar het was toch vroeger leuk ouderwets allemaal? Ja, we hebben elkaar een kompas gehad. Ja, dit is veel makkelijker, alleen smissen we van de kaart. Ja, volgens mij ook, ja. Want dat krijg je toch nooit in de binnentest? Ja, dat ook, maar met geen wat we zien. Ja, ik zie een Albert Heijn daar staan. Ja, dat is inderdaad volgens mij voorbij, maar is dat een vriend? Ik zal het niet weten. Ik zal met de Tom raadplegen. Zuster, dat heb je dus ook. Ja, dat heb ik ook. Ja. Dat was de groep Het beestje hoeft niet altijd een naam te hebben. En daar komt alweer een volgende wagen aan. Ze zullen er ook niet bij zien. Het Holtstreutje. Een piratenwagen. Ze hebben de wagen gekaapt volgens mij. Deze groep die is nimmer uit de optocht weg te denken. Ze doen al voor de 41ste keer mee. Geweldig. En daar hebben we weer een joekskapel. En deze het einde te weinig. En volgens mij is dat ook te huur nog. Maar ja, ze lopen ook voor de joeks mee. Nou, lopen. Onder de naam Het Paar lopen hier Frank en Jacqueline Seelen. En die beelden uit dat ze voorname, vooraanstaande mensen zien die niks met dat vastelovend geboeze willen te maken hebben. Ze zien liever van
de High Tea. Daar komen de groep en de hit Sjonge Jongen. Dat uit voor de 7e keer mee en dit keer onder het motto hoe moeten we parkeren? Ja, dan weet je het waar worden over het geit, hè? Het Wilhelminaplein. Ze beelden dus de opening van het Wilhelminaplein uit met gewoon de roets in het water. En vlak daarachter natuurlijk het tekort aan parkeerplaatsen waar al zoveel geheibelum geweest is. En waar we nog niet goed zien of we nou wel of niet door moeten parkeren. De groep die er nu aankomt, die heet Shots and Shave. En het is een prachtige boot met allemaal gekleurde vastelovenpieten erop. En ze zeggen, wij hebben de oplossing bedoeld. En ze gooien met de cadeaus of het niks is. De groep die nu aankomt, die komt uit Belveld en de hit Gen Hij Bijeen. Ze doen er voor de 27e keer mee, dus ondertussen zien al dat het oudjes. Want het motto waar ze mee trekken is dus, dit is ons gek genoeg. En dat beelden ze uit door heel kleurrijk met deze optocht mee te trekken. In rood, geel, blauw, groen. Fantastisch. Had je niks anders kunnen bedenken, want dit is ons gek genoeg. We hebben onszelf gepraktiseerd en dachten we, door een kopie als dit ook gek genoeg is. Dat bedoel ik, hè? Daar komen de boekaniers uit Venlo. Dat is een nieuwe vastelovensvereniging. Ze doen voor de eerste keer mee onder het motto samen leven is samen kapen. Want wat hebben die gedaan? Die hebben de narrekap gekaapt van de 3 eikjes. En toen zijn ze op een keer een oven bij elkaar gekomen in het Maasveld. En toen hebben ze die narrekap ingeruild, zodat ze de vastelovenswagen die je dadelijk ziet, die kosten ze dan daarvoor in ruil krijgen. Als ik zulke paraten had, hè, dan ging ik ook op de boer. Heel zeker. Het paar wat genoeg aan zit komen, dat is Jan en Hans Vaassen. En ze beelden uit 2 zatte mensen en met het motto van we liggen in de hek. En ze hebben dat heel leuk opgelost door het hek gewoon alvast mee te nemen om de nek.
Mag het die snoetje ook eens zien? Ik heb er geen lachje van aan. Allemaal dat geëimer, zonder lachje. Ik is er geen dog van. Nu komen we een vriendengroep onder de naam Gen Flank Benul. En zij beelden uit Stapelgek, oftewel die zien Stapelgek op 1. En je zit hier allemaal dus dobbelsteen. De naam, toen ben ik vergeten. Hetzelfde bandje stiet hier weg te spelen. En ik denk dat ik weet hoe ze zich nou voelen. Ze maakt wel muziek, maar geen dienst in het snap. Iedereen drinkt en niemand te klap. Ze moet wel van heel nog muziek zien bezeten. Of op zijn minst snel kunnen vergeten. En daar hebben we weer een Joekskapel. Of beter gezegd, het zijn er 2 bij 1. En die heette, ene het Weers en de andere het Medunk. Die groep die duidt al ook alweer voor de 22e keer mei, dus weer een jubileum. En ze hebben mij gezegd dat hun motto is, gekker moet het niet weren samen met Weers Medunk. De groep Soegezag, Soegedoon zit genoeg aankomen. Onder het motto, we kloons zien aan het verweren. En dat drukken ze dan uit, ze zien in het zwart gekleed en ze kijken heel triest. Een van die kleintjes die het je ziet lopen, heet Schulke en dat is vandaag 6 jaar geworden. Proficiat. Deze groep die hebben zich gevangen in de Gonzenbar en die doen al voor de 18e keer mee. En dit keer hebben ze zich in laten vallen, Let's Go Bananas. Ze vingen dat het wel gekker kent. Zie je echt een Chiquita? Ja, we zijn Let's Go Bananas. Dat vond ik gekker weg. Nou, kijk eens, wat gebeurt hier allemaal? Ja. Die gaat in de douche. Ja, dat komt van al die mooie Let's Go Bananas drankjes. Oh, dan doen ze maar klein maken dan. Ja. Bijna. En er komt weer een Joekskapel. De bekende groep Betapte Nelke.
En dan kregen we weer een grote groep, de Beerpiep. En we beginnen met de jeugdprins Chris de Eerste, Chris Verlaan. En die speelde verkort nog handbal met zijn adjudanten Stan van Lier en Sam Dame. En Stan, die is weer het petekink van de Beerpiepfors Marcel van Lier. En zo zie ze maar weer, als ze jong begint, dan kan ze er ook aard mee weren. En van Sam, daar is de vader Ron, die was in 2008 adjudant. Dus ze hebben het van geen vreemde. De prins van de Beerpiep, dat is Bart II, Bart Schouwenberg. En die is al 15 jaar bevriend met zijn adjudanten Wim Siepkens en Mark Verhaag. Bart die zit in de zorg en daarom was hij in 2012 ook boerde dus bij de Boerenbroederschap in Venlo. En Wim Siepkes, ja, de naam is ook bekend, want Wim zijn vader, die is ook al eens adjudant geweest, maar dan bij de Noeders. Vastelovend is waar ons hart verklopt, wij gewoon voor 3 dagen joeks non-stop. 37, dat heeft wat te maken met de Tigers Inlichtingclub. De NSE en de AIVD, maar tegen hebben we een TIC, de Tigers Inlichtingclub. Die weten alles in het. Weet je alles in hoor? Ja, we gaan even niet eens gooi hangen. Weet je ook wanneer ik geboren ben dan? We hebben hier de Zwitserse bankrekening tegelen. De Zwitserse bankrekening tegelen. Alle mensen die tegelen stonden hier genoteerd. Die knap, je hebt even de belasting getroffen, dat is niet even Ik ga wel goed opletten wat ik doe niet. Dat was de vriendengroep vanavond Marianum al en die noemen zich BBB. En daar komt al in beeld FC Oranje. Heb ik het mis of zit geen verkeerd in? Ik ben niet hartstikke goed. Zit je hartstikke goed in? Ja, juist dat tegelen, of niet? Ja, dit is tegelen, ja. joh. Dat is echt de goede plaats. Dat is hartstikke goed, joh. Ja, joh. Maar ik bedoel wat je op de kop hebt. Ja, dat moet niet gekker weer, hè. Ik weet het niet wat ik ben, dus. En dat is ook een jong verlichting. Ja, hoor. Dat is wel een grand ding, man. Als we hebben wat. Dat is maar een rietje. Dat is maar een rietje, ja. Geweldig gezet. Goed jongens, dat is heel lekker, hè. En ook komen een groep die noemen zich de Hanenburgers. En die hebben het motto: wij zien gans van de kaart, Oktoberfest in maart. En zo zien ze ook gekleed. Mag ik wat vragen? Ja? Spreek je van Duitse aardklop? Vandaag wel. Zee? Ja, ja. Dit is zeker Heino. Nee, Dieter. Altijd meer links, hè? Altijd op B. Altijd op B. Altijd gek. Altijd gek. Alleen doet wel een beetje de handhaven doen. Oh, dat kan kloppen, want ik heb een ernstige ziekte. En ja,
Dat hebben we wel naartoe gebracht en ik denk dat de eerste prijs wint. Als je het een zeggen hebt, dat moet je winnen of niet. Hopelijk zit dat niet meer dik op een vlees. Ik denk het niet. Ik moet het hopen van niet. Volgens mij komt er een hele goede wagen aan. De groep het de Lapswens. Ze doen hem voor de 35ste keer mee. En dit keer hebben ze gekozen Back to the 70s. En dat drukken ze uit in instrumenten en in de kleding. Enerzijds vastelovend, anderzijds rock'n'roll. Oh, dat klinkt vrij goed. Carnaval 2013 met z'n allen. Ja. Oeteldank. Oppegat. Krabbegat. Kruikenzeikerzak. Zingen. Ik heb bij haar. Ga onder en me los. Ons vrouw die zit thuis op de bank terwijl ik lekker los. Ik is geen gemekker en de vlog is lekker los. Dan mag ik hier naar kijken. Geef me nog een goede kos. Ik zie ze links. Ik zie ze rechts. Thuis op de bank die het toch niet hoort. Vika is het niet, want ik stel me netjes voor. Ik pak ze stevig vast en zak eens lekker voor. Hier komt een groepje van de Tegelse reddingsbrigade. Die doen voor de eerste keer mee onder het motto Wilt gij ons redden? En ze bieden dat uit in verschillende attributen en ze maken door een beetje kamelie bij. En ze maken reclame. Dit is wel de Tegelse reddingsbrigade, maar ze zwemmen in Blierik. En je alles ziet van harte welkom. Nu zit je een groep Chinezen aankomen. Ze hebben zichzelf noemen ze zich zo goed als niet. En ze beelden hier uit de China pizza. Ze zeggen al dat de Chinezen dus al de friettenten overgenomen hebben. En nu gaan ze ook pizza's bakken. Nou, het ligt wel een beetje aangebrand. Oh ja, klein beetje. Wij zijn niet goed in pizza bakken, hè, wij dat. Oh, we hebben ook hond en pot. Hond en pot hebben we. Oh ja, voor ons. Hond en pot. Daar komt de harmonie Sempre Avanti aan. Geweldige harmonie. En ik kan ervan vertellen dat die op zondag 16 maart aanstaande geeft deze harmonie met nog 2 anderen een prachtige muzikale happening in de Maaspoort. En een aanrader.
En ze doen ook veel voor de jeugd, om die dus muzikaal te onderrichten. Dit wil ik toch even zeggen over de harmonie Sempre Avanti. We naderen langzaam het einde van deze optocht en de wagen die nu aankomt, dat is de Garde Tegeliers en die hebben als motto Spaß an der Freude. Dan komt nu langzaam het jeugdtrio in zich. Dat is prins Teun Lansner. En daar kan ik van vertellen dat dat een kleinkind is van Piet Jansen, die ook koersprins is geweest en lange tijd vorst van de Oelus. Teun heeft ook 2 adjudanten, Teun Hermans en Rinse Verhofstadt. En die naam klinkt weer bekend, want die broer, die hebben we al gezien, want dat was Freek, de 55ste prins bij de Steiler Soppers. En het leukste wat ik van deze 3 jongens kan vertellen, dat ze alle keer doen koken. En voorafgaande aan de laatste wagen onze prins is natuurlijk de Rood van 11. Allah! Onder het motto Os huur ze niet klagen, lood gewoon de wagen, zien we nou prins Maurice III. Met de adjudanten Jean-Paul Beurskes en Jacques Custers. Maurice en Jean-Paul zijn broers en zijn zonen van Paul en Hannie Beurskes. En ze doen samen voetballen. Daar kennen ze zich al dus jaren van, ook met de Jacques Custers. En ze hebben echt vastelovens bloed door de aarde gelopen. Want onze prins die is al getuige geweest bij een boerenbroedspaar. Die loopt al 25 jaar mee in de optocht, dus wat wil ze nog meer. De adjudant, Jacques Custers, die was ook al eens de adjudant bij de Beerpiep. En nu nog eens het motto, Os huur ze niet klagen, lood gewoon de wagen. Regeren ze dus 3 dagen in Oost-Tegelsriek. Dit was de Tegelse optocht van 2014.